Wat ben je aan het doen, Kim? Droogschoenen kopen. Ja, want we zijn natuurlijk niet alleen verwaterd. Kijk, Kim, ja, mijn schoenen maar zien er zo uit. Oh, ik wil... Ter duidelijkheid, ze waren blauw. Ze zijn nu... kijk, wacht. Ze waren deze kleur. Hier. En nu is het dit. Ja. Maar je hebt inmiddels je moeder ook zo gek gekregen dat je nog een joggingsbroek gaat kopen. Ja, deze ziet er ook niet meer uit, want hij is helemaal bevlekt. Dus iedereen, ja, jullie weten het, ik haat winkelen. Maar goed, voor vandaag, Kim is erbij gaan zitten. De moeder daar, ik loop er wel even heen. Het lopen vind ik niet erg. Lopen is minder erg dan winkelen. Oh, bedenk. Zo. Tessa heeft inmiddels, die maakt er een modeshow van. Die mag van mij geen hakken. Maar wat heb jij gescoord, dame? Ja, yes. Wacht even hoor. Even wachten, ik ga even naar beneden. Ga jij even die kant op? Zo. Ze is even aan het oefenen op hakjes lopen. Oh, sta je perfect, hè? Ja, dat gaat dus niet gebeuren. Want hakken die verkorten je Achillespees en daar heb je last van als je ooit nog iets sportiefs wil doen. Dus jij gaat deze hakjes. Jij gaat deze hakken gewoon terug in een doos doen. En even naar me luisteren, ja? Maar ze heeft wel een nieuwe outfit gescoord. En dat doe je dus als het Horse Event op zaterdag opeens toch niet door kan gaan. Het is een soort dikke pret hier, want inmiddels hebben we het gewoon druk. We gaan namelijk met een huifkar. Alleen, we krijgen hier ook gewoon koffie met gebak. Dus je wordt enorm verwend. Het probleem is alleen dat als je koffie met gebak neemt om 1:15. En de huifkar vertrekt om 1:15. Dan krijg je dit. Snel eten. Nou is het wel zo dat inmiddels de dame van de... bediening alweer gebeld heeft met de meneer van de huifkar dat we iets later zijn. Dan gaat de huifkar dus gewoon op ons wachten. Klaar. Nou, jongens. Ik ben ook klaar. Ik was al dol op dit hotel, maar nu nog doller. En hierna gaan en we zelfs Des ook. Hierna gaan we onze eigen groente plukken in de groententuin. Oké. Okay. Ik heb mijn bonuskaart bij me. Goed zo. Oké, okay. Nou, inmiddels zijn we op parkeerterrein. En dan mogen we met de paardenhotel de Cantarelwagen mee... in de huifkar. En dan mag gewoon zitten. En dan een tafel. En er is ook nog een kachel hier ergens, maar die zie ik dan weer niet. Zie jij de kachel, Tess? Oh, onder. Kijk hier. Oh, dat is zeg maar caravanverwarming. Ja. Ik denk we krijgen een mooie huifkachel, maar nee, die dan weer niet. Ja, lekker in de wagen. Nou, het idee stond me al aan. Nou, ze moeten nu op Christine wachten, want die moest naar de wc. Goed, het heeft 3 uur geduurd. En 2 minuten, maar daar is ze dan eindelijk. Niet, ik lieg nooit. En als ik lieg, lieg ik in commissie. Oh, nee, even niet. Nu even niet. Het is nog net geen persoonlijke fan YouTube ritachtig iets hier. Ja, papa's en mama's ook op de video. Christer achterwerk ook op de video, leuk. Nee, maar nog net geen rit met fans, maar we zijn dus nu in de huifkar. En toevallig vonden ze ons allemaal leuk en zouden ze morgen naar ons komen kijken. En nu mogen ze met ons persoonlijk in de huifkar. Hoe leuk is dat dan? Ja. Had ook gemogen als jullie morgen en vandaag gewoon waren geweest. Hoor. Wij mochten met Betsy en Sissy mee. Dan weet ik niet, wie is Betsy en wie is Sissy? Dit is Betsy en dat is Sissy. Dit is Betsy en dat is Sissy. En die hebben ons net een hele leuke huifritkar gegeven. Dus ik moet zeggen, ze zijn nu natuurlijk wel moe, want het is wel een hele tocht door het bos. Het was heel erg leuk. De dametjes gaan nu de veewagen doen. Daar, die moet even schoongemaakt worden, maar ze krijgen hulp van heel veel lieve meisjes. Dus ze mogen niet mopperen. Kijk, onze vlogger in de dop. Onze Kim's paardenwereld is ook aan het filmen. En zo zie je, ook al is het een wat mindere dag doordat het Horse Event zaterdag niet door kan gaan. Gelukkig zondag wel. We kunnen er toch nog wel wat van maken. Ze gaan nu met z'n allen gezellig de veewagen schoonmaken. Wat een goed idee. Tessie had besloten, ik wil voeren. Kijk, ik wil nu gewoon lekker met de handen in de bik schrabbelen, omdat het zo lekker voelt. En ja, dit dus. Nou, we zijn dus bij het Cantarel Hotel. Wij mochten gelukkig vanmorgen de paarden hier brengen. En we zijn het Cantarel Hotel in Apeldoorn. Nou, daar heb ik al een video van. Die zal ik even linken. Ik ben nu met Alice hier aan het wandelen.
En dan kun je zien hoe het hier in de kamers is. Want wij zijn dol op dit hotel. Vanmiddag hebben de paardjes hier in de wei gestaan. En nu staan ze op, in de stallen. Kijk, dit zijn nou echt YouTubers. Kim die wordt gefilmd door Tessa. Zodat Kim weer een stukje heeft voor haar vlog. En dan kan Christine filmen hoe Tessa dan Kim filmt. Oh, ze gaat mij filmen dat ik hun film. Dus nu lopen we met 3 camera's. Oh nee, 1, 2, ja. 3 camera's. De YouTube hier. Nee? Oké. Okay. Hier is het buitenhuisje. Daar kun je allerlei dingen ontdekken. Oh, daar gaat Christine het beeld. Hier kun je allerlei dingen ontdekken of vragen over buitenrijden met de paarden. Maar je mag ook op de fiets en wandelen. Hier zijn de hondenkennels. Mocht je even een uurtje je hondje even apart willen zetten, dan kan dat. Maar ja, apart zetten, meer wil je dat er even op gepast wordt, dan kan dat. Daar is het huisje waar je dus wat kan drinken. Dat is ook altijd wel heel fijn. Dat is overigens alleen voor de mensen die hier paarden hebben staan. Ponies, volgens mij zit Rakker er zelfs tussen van de Penny. Ik weet niet welke Rakker is. Helaas, zo ver ben ik niet bekend ermee. Hallo! Dat ben ik. En hier zijn dan de stallen. Eerste stal, wij staan in de tweede stal met 3 paarden. De paarden zijn vandaag onwijs onrustig geweest. Wel heerlijk in de wei gestaan. Maar je merkt toch dat ze ja, een beetje anders zijn dan anders. Logisch op vreemd terrein. Maar dan nog. Kijk, hier is ons vroontje. Nou, die krijgt voer, dus is ze gelukkig. Oh, Bel is voetsie. Hier is Bel. Nou, als de paarsjes voer hebben, dan zijn ze dik tevreden natuurlijk. Want zo gaat dat. Kijk, familie Blokzel, dat ben ik. Inmiddels is het zaterdagavond. Helaas ging vandaag het horse-event niet door, maar morgen dus wel. We zijn onderweg naar de paardjes toe. Ik heb Alice even bij me. Daar. Alice, kijk even in de camera. Daar, juist. Die houdt niet zo van paarden, maar nu is het tijd om even de paardjes te voeren. Daar gaan we nog even heen. Vergis je niet, morgen is er dus horse-event. En morgen is er dus nog een hele hoop te doen. Van 12 tot 2 is in ieder geval de meet and greet. Vervolgens is om 4:10 de dans en race met Hart voor Paarden. Dus ik verwacht jullie allemaal bij de YouTube-piste. We hebben hem vrijdag ook gedaan, zoals je op de video kon zien. En ja, hoewel er niet heel veel kinderen nog waren. Die dus... Christine doet het even voor, daar gaat ze hoor. Jullie kunnen het vast heel veel beter. Dus 4:10 bij de YouTube-piste kun je meedansen met ons en daarna gaan we de race doen. Met de stand op YouTube bij de YouTube-piste en dan is het standje 11, maar goed, tegenover de wafels en het snoep, daar staan wij. Leuk als je even langskomt. We gaan er ook nog eventjes heen buiten de meet and greet om te kijken of er nog mensen zijn die zin hebben om even met ons te praten of een handtekening willen of wat dan ook. De tijden laat ik denk ik wel even op Instagram weten, maar dat kan ik niet beloven, want soms word je in één keer heel erg geleefd en dan vergeet je het natuurlijk gewoon weer. Wij zijn helemaal klaar voor morgen, dus ik... Dus ik hoop dat we jullie allemaal morgen zien. Vergeet niet naar de YouTube-piste te komen voor het dansje. De tijden zet ik hieronder er nog even voor de zekerheid bij, zodat je dat niet vergeet. In mijn schouder begint nu Christine een beetje raar te doen. Die is de hele dag al een beetje melig, dus ik weet niet. Ook dat het onwijs balen was dat het horse event vandaag niet doorging, heeft het Cantoral Hotel gezorgd dat we toch nog wel een heel prima dag hadden. Ja. En de huifkarrit was echt geweldig. En wij wachten op morgen. En dan hoop ik jullie er allemaal te zien. En nu zwaaien nog, dames. Doei. Bel zwaaien. Bel. Ja, zwaai maar.